lieve peuters. Ik dacht, ik ga een mooi boek voor jullie voorlezen. Coco kan het. En dit boek is net uit en het is het prentenboek van het jaar geworden. En het is een heel leuk verhaal. Kijk, en dit is Coco. Hallo allemaal, ik ben Coco. En wie zijn jullie? Hoe heet jullie? Ik zie daar allemaal kindjes. Ik zie Salvio en ik zie Jaylin. En ik zie Lisa en ik zie Sietse en nog veel meer kindjes. Leuk dat jullie allemaal kijken. Oké. Vandaag is een grote dag, zegt mama. Kijk, alle kleine vogels gaan voor het eerst vliegen. Zien jullie dat? Dat is best spannend. Ik vind het wel een beetje spannend. Ga jij ook maar, Coco. Coco, je kunt het. Coco gluurt naar beneden. Wat is het hoog? Ze drukt haar vleugels plat op haar rug. En ze trippelt snel terug naar het nest. Hoehoe. Ik durf niet, denkt Coco. Maar ik ben een vogel. En vogels vliegen. Kijk maar, zie je dat? Alle vriendjes van Coco die vliegen. En als het lukt, dan kan ik samen met mijn vriendjes mooie vormen gaan vliegen. Zo. Dat lijkt me leuk. Kijk eens, en zien jullie daar wat de mama eet? Wie weet dat? Een worm, heel goed. Maar als het niet lukt, dan val ik heel hard op de grond. Klok! Oh jee, ja, dat is ook wel weer zo. Maar als ik vlieg, dan kan ik wel eindelijk zelf eten wat ik wil. Dat is natuurlijk wel lekker. Maar als het niet lukt, dan is het heel gevaarlijk daar beneden. Zien jullie dat? Wie zit daar beneden te loeren? Dat is de kat. En vogeltjes, die houden niet zo van katten. Katten houden wel heel veel van vogeltjes. Mama, ik blijf gewoon bij jou. Ik kan het niet. Natuurlijk kun jij het ook, Coco. Je hoeft alleen maar je vleugels uit te slaan. De rest gaat vanzelf. Probeer het maar. Wat denken jullie? Gaat Coco het proberen? Nee, mama. Nee, ik kan het echt niet, piept Coco. Ik weet zeker dat je het wel kunt, lieve schat. Ik zal je helpen. Hupsakee. Goed fladderen met die vleugels. Ah! Help! Mama! Mama! Oh jee. Flap, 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 flap. Nou, Coco, dat ziet er al heel goed uit. Ha! Ik vlieg! Ik kan het! Ik kan het, jacht Coco! Woehoei! Woehoei! Hallo, ik ben Coco. Hoi. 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 Zien jullie dat? Daar zijn alle vriendjes van Coco. En de hele dag doet Coco niets anders dan vliegen. Ze vliegt zelfs naar het topje van de allerhoogste boom. Oh, dat is best hoog. En kijk eens wie daar helemaal beneden zit. Dat is de kat. En die kan nooit zo hoog komen als de vogel. Mama, kijk eens wat ik al kan. Doe je voorzichtig, Coco, roept mama. En pas op voor die boom. Boom. Coco stoot zijn hoofd. Maar ja, dat kan soms gebeuren, hè? Net als dat jullie ook wel eens vallen. Dat hoort er een beetje bij. En dan ga je daarna weer opnieuw proberen. Lieve Coco, fluistert mama. Nu zijn je vleugels moe. Maar wat kun jij goed vliegen. Ga maar lekker slapen. Morgen is er weer een dag. Nou, peuters, dat was het. Tot de volgende keer en een kusje van Coco. Mwah!